Goeiedag, sê my Home Choice Blankets as vriend Ziza. Die trots geboren biefblok in mijn own insurance. Yes, ik is gelijk van voor en achter. Ik kom morgenpad toe op die wat leek. Nou, zoals jullie kan zien, jullie wat van die plaats. Dus ik praat nog niet van jullie wat die van die plaats af is. Ik praat niet van die stadmeisen niet. Ja, maar als van jullie stadmeisen wat op die plaats groot geworden is, wat nou weet waarvan ik praat of wat nou kan zien waar dus ik in staat. Ja, zoals jullie kan zien, die is rondom Tali. Rondom Tali derm. Yes, dat is die skaapse derm. Ik zie dat wel even jullie vandaag wees. Hoe maak ik rondom Tali derm schoenen? Hoe maak ik die skaapse binnengoed schoen? Kom aan zie. Jou door. Ik nog al die mis. Het ik al klaar uitgewerkt. Om baie van jullie is maar zo. Ik eet die dat die. Hoe ik maak die zo niet. Versiek. Jou heks. Ja, versiek. Ik heb nog al klaar die mis uitgewerkt. En dat is hoe rondom Tali derm lijkt. Zorg net dat die mooi schoon is. Ja, als we nou 1 maand die buiten. Als we daar in 1 april. Zo ons het geslag. Ja, zo dat gaan gaar. Dat gaan gaar is weer choppie op die koelen. En een dermpie. Yes, rondom Tali derm. Kun je prachtig schoonmaken, zie. Hier, rondom Tali derm. Ja, ik praat nog niet van die stadmeisen niet. Jullie kennen niks. Woe! Jullie moest uit elkaar. Je moet niet uit elkaar iets vallen. Nee, je moet glad die. Maar yes, hij is intussen. Ja, hij is intussen. Dat is hoe hij lijkt. Hij is schoon. Hij is even away. Je moet hem komen krijgen met een stukje roosterbrood, dan ga je mee wezen. Ja, je moet hem komen krijgen met een stukje roosterbrood. Dan ga je mee wezen. Right. Ons move. Ons gaat pad toe. Ons gaat pad zijn kant toe. Ons hardloop naar die watertjes zo dierom. Hier is zijn system. Ga je prachtig achter die water. Hier is zijn system. Right. Ga je prachtig achter die water. Hier is zijn system. Ons is op die wadlijn. Op die wadlijn. Ons is ek is van die plaats. Ik is een oude plaatsjakkels. Je kan mij niks vertellen van hierdie leven niet. Als je me wil iets vertellen, moet je mij nou komen zeggen. Zeg mij nou en zomaar gauw. Kom aan, zie. Jouw ijzer, voor al die vrouwen zijn met die lang naald. Ja, jullie kan maar die derm schoon maken. Maar bij van jullie gaat ook die derm. Zo hoor je, ei, kan iemand niet voor mij hier dermpjes komen schoon maken? Maar die watlaken ze weer je om te lee, jouw pis. Ja, en die watlaken weer je om te lee. Je kan niet derm schoon maken en nog steeds harder werk. Ja, zo gern zachter werk. Ja, je moet even mij zeggen wat ze werkt. Zo die zachte werk of harde werk. Maar die lieve is hard. Ja, die lieve is hard. Zo je moet streven om te leven. Ga je prachtig achter die water. Die dermse system. Daarbij van jullie moet zeggen, die is zwaar werk. Ik niet die dat die. Ik koop mijne bij die slag is versikt. Die is slecht. Van slechtigheid wat je bij die slag is goedkoop. Wat klaar schoon is. Kijk, vandaag hoe maak ik het schoon dat je kan een beetje proberen. Ja, zie. Was zo op die wat ligt. Nou, mijn Home Choice, zoals jullie kan zien. Die is die gevlechte derm. Ik wil voor jullie wijzen hoe vlechten mensen derm. Ik ga pak zie. Vlecht ik die derm. Een gevlechte derm. Die is nou koningskos. Die is nou koningskos. Maar nu waar is die floppy? Ja, jullie behalen maar net weer zoals die flop. Kijk hier, als die flop, jullie behalen je maar net weer. Au, zie je dan van mij, jongen. Ik weet niet hoe om te leren, niet wat laken zie. Ik weet wel hoe om kosten wat, ik weet hoe om het dan schoon te maken ook. Ja, van jullie is het maar te vroeger, is op een koekje, dat die uit elkaar uit. Ja, zeker je prachtig vliegerij. Hij derm is op die watlijn. Dat is nou gevlechte derm, zo noem ons. Als wanneer je jou aanzoeken en dan zet je voor hem in en dan haal je hem uit. Als anders als je niet wat laat, je zit hem in en dan haal je hem uit. Ja, je kan besluiten hoeveel je maakt. Maar kijk je prachtig vleeg ik die derm. Kom aan zie. Jouw groot schoonschoen. Jouw groot pindoring. Ja, ik weet niet hoe om te vertonen op die straat. Ja, van jullie is kwaai vertonen graag op die straat. Ja, lang naals.
Lang oehare, lyk aan my, as weet ook nie meer, deesdae as jylle so oop of toe, as jylle hierdie lang oehare op het nie. Ja, af en toe in jy op die straat. Kijk, prachtig lyk hy. Op die watlijn. Kom en zie, jou doring, jou groot gongskoen. Ja, mense weet ook nie meer, as jylle oop of toe, as jylle hierdie lang oehare op het nie. En nie allemaal pas op hierdie lang oehare nie, maar jylle sit mos nou deesdae op. Ja. Lyk jylle soos hierdie rooi kop spinnekoppe. Vleg ons die tweede derm. Baie van julle gaan nou vraag, Ziza, nou waar is die ander derms? Ja, die anders weet ek nie wat het van hulle geword die. Kijk, ek is die dag in die werk. Ek weet regtig wat het van die ander derms geword. Ek nog net die kom kry. Ja. Kom en zie. Jou groot grondskoen. Jou groot pendoring. Ek is intussen. Ek hang maar wil die droe word die. Ja. Ek hang maar wil die droe word die. So jy gee vir hom, kom ek wys jou. Jy maak vir hom so. En dan sit jy vir hom in. En dan gee jy vir hom een zamzek. En dan gee jy hom een zamzoe. Yes. As die zamzoe. Nie een ding van my. Een ding van my. Die haarslag van die skaap het ek. Ek wil een lekker retro. Met een lekker stukje brood. Kom en sien. Net jy van my kom kyk, jy gaat alles eet, jong. Jy gaat skilpad eet, jy gaat jakkels eet. Jy gaat eystervaart eet, jy gaat das eet, jy gaat haas eet, jy gaat konijn eet, jy gaat alles eet. Ja, met my, ja, hier by my word ook uitgesoek. Nee, waar, duivel, waar laat jy die derm so baie val? Hy moet nou weer val ook in my maag val. Hy moet nou weer val by plekke wat hy nie moet val. Sy so baie val hy weer by plekke wat hy nie moet val. Ja. Right. So lyk hy. So hom in die emmer. Nou die derm met die vetstukkies aan. Kyk hier. Vir hom. Kyk wat maak sien. Jy sê jou hand in hom in. Jy sê jou hand. Kyk ek het nou sulke dik vingers. Maar ek gaat hom nou hier in forceer. Ja, maar lyk my my na. Ek weet nie, wacht maar, kos kyk. Kos kyk. Ek net. Nee, ja, my. Ek het mos hierdie goed van, maar wacht. Maar lyk my, hy gaan nie. Ai! Au, zie! Nee, lyk my, hy gaan nie. Hy is dwars dier. Ander kan uit. So forceer die man ook hulle nie vrouwens in. Maar ek het my nou ingeforceer. Of baie van die vrouwen forceren ook in die mannen in. Ja. En sy omgedop, lyk hy so. Sy omgedop is. Ja, waarover julle weer wees hoe lyk hy sy omgedop is. As in sy verkeerde kant is. Die is een lekker lange. Ek het sulke dik vingers, jong. Ek het ook die vingers, ek het pote vir vingers. Oké, right. Ek ga het gauw vir julle weer wees. Sorg dat Johannes skoon is. Oh, een ding van zie. Dis 'n eyster, ja. Vanaand eet ons weer. Vanaand eet ons weer so skoonings. Vanaand eet ek weer soos koning Elisabeth. Ja, vanaand eet ek weer soos koning Elisabeth. Right.